Het is dinsdag 30 september. Goejoen. En mooi dat je zorgen naar bient. Miljoen on tafel. Geert de Vries die heeft misschien wel het meest spannende en bijzondere archiefstuk bij hem. En advocaat Jeroen Achterveld die weet hoe wij fraude op Marktplaats voorkomen kunnen. En Hilke Speerstra, hij presenteert hier zijn nieuwste boek Op klompen troch de Dessa. Harke, we moeten die wat vregen. Indië moet naar vrij. Kom, we gaan als vrijwilliger. Je kan me net onder u, doe ik net Harke. Ja, Speerstra, dit is een fragment uit het boek 18 verhalen van Indië, Gongens uit Friesland. Het dit boek, het beeld wat je hier van die oorlog daar in Indië ook verhoren? Ja, het is grutter, slimmer, dieper dan ik dacht hier. Net de oorlog op hemzelf, want dat weet wel een oorlog, maar het weer een oorlog die daartoe zwijt worden is. En op de valreep beginnen de oude mannen te praten. Ja. En ik wist net wat ik jaren, de moeilijk voel me hier. Okay. En dat heb ik opgeschreven. Ja, daar zit een prachtige verhaal tussen. Ik mocht al op het hartstikke lezen, daar zit het naast nog een mooi voorbeeld net bij. Dan geven we nog even verder met dit. Want dit documentje dat ik hier bij me heb, ja, dat zou wel eens een keer het archiefstuk van het Ierwezen kennen. En de man die daar van alles van weet is Geert de Vries van het HCL. Ik jou een begaal hoer, maar het is een kopie, hè? Maar wat is het? Nou, het is een origineel stuk. Het is de mannen van de skiertnis. En het is ook al voor de derde keer dat die uitverkiezing is. Alle archieven in Nederland, of 50 van archieven, die litten wat zien van wat wij als zaal van mooi materiaal hebben. En dit is dus een extract, nemen ze dat, uit het register van het l'état civil uit Frankrijk. En daar ziet Mata Hari in Joontje Santje, doet ze voor het executiepeloton West hier. Toen moest het natuurlijk dan wordt het geregistreerd in Frankrijk en dan moest het overgebracht worden naar Liout. Nou, maar een heel soort omwegen is dit document in Liout kwam, bij ons in het archief. En ja, het is dus eigenlijk we hadden de Bertha-akte, de geboorteakte. Zullen we er eens even op inzoomen, want we hebben het beeld scherpst in van de akte. Ja, dit is hem. Wat wordt er? Nou, daar wordt dus omgejong van dat ze dus van het executiepeloton in Vincennes, dus daar bij Parijs, dat zij dus daar executeerd is. Ze wie dus doenseres is ze bekend worden, veroord verneemd. En ik in haar tijd weer is al heel bekend, maar ze wie spionnen. Ze hier spioneerd voor de Duitsers. En dus de Fransen, ja, die wonen stellen, die wonen daad stellen. Zo van, nou, dat wordt nog altijd een oor twist, hè. Er wordt nog altijd een oor discussiëren van hoe slim wie dat had zij haar rol eigenlijk hoorn. Hoe slim wie dat mij haar. En nou, dit document, dat is dus op een gegeven moment is dat in Liout kwam via een heel soort omwegen. Want zij is dus executeerd, het weer in oktober, Jontje Santje. En dan ging het dus via de consul in Parijs. En toen is het naar het ministerie van Buitenlandse Zaken. En dat is juist dan al dat zijn al die stempels die erop staan. Het is heel indrukwekkend, maar het is dus een bijzonder archiefstuk. Prachtig stuk. Is dit het stuk van het hier wat toch alle Nederlandse uitkeers voor een keer? Mensen die kennen van 8 tolvoeren kunnen ze stemmen, stuk van het jaar.nl. Ja, maar waarom is het zo bijzonder? En wij vinden dat bijzonder, omdat hier misschien wel als de Googles en dus juist naar, ik denk dat de vrouw met de meeste hits, nou misschien is nog Doutzen Kroes trouwens. Oh, ik ben er net helemaal zeker van. Maar Mata Hari, Greetje Geertruiden had het toch heel lang west van alle Friesen, denk ik, wie het de meest bekende. Ja, die je maar vaststellen kennen. En nou, dat zit dan buis in het liefst. Het thema is echt prachtig. Het sluit er een geweldige pom, want dat is het thema van de mannen van de ski. Vriend en vijand. Nou, ze weer natuurlijk vriendinnen. Ja, dubbelvriendinnen van elke vriendinnen van heel wat hege officieren. Ja. En ik denk dat het wel wat verder ging als vriendinnen. Want nu ongedoemse rest wie ze echt maîtresse van heel wat hege pieten. En ja, dus weer vriendinnen, maar toch ik vijand. En ja, ze had je nou maar de deur bekeerd. En dat was dan met de deur, dat is heel tragisch. Dat wordt wel zijn. Hè? Frankrijk die stierde er al meer voor in die oorlog. Moest even wat shell letten van, maar hou eens even, dit laten we net door heen komen. Dus die vrouw, die zetten wij voor het peloton. Nou is het zo dat het was toen zijn zoontje komen de archieven in Parijs vrij van wat er nou correct gebeurd is. Wat ervan verwacht je?
binnen hele hege verwachtingen van bij sommigen. Maar dat is al safvolle oeskreun. Ik denk wel eens van Sam Wagenaar is er mij begonnen biografie, hun skreun. En die had ik wel geheime stikken. En zag hier die al verlucht bracht. En die had ik wel heel wat archieven invest. En heel soort orenskruwers, internationaal. Ik vreeg me dat, zullen we toch safvolle uit die archieven komen? Het zou toch geweldig zijn. Zat er nou bekend waar het gaat verrieden? Het wel weten we dat de contact, want het Fries Museum had een expositie in 2020 de bedenking. En we al zei van, ja, de broer Anker, die zulde dan hinnen. En die moet maar eens even dat beoordelen van wat zit er nou correct in. Maar er is zo'n matahariologie haast. Een heel soort mensen gaan daarmee dwaande houden. Ja. Ik vreeg me af dat er nog zoveel op het wetter komt. Okay. Dit stuk. Had je dit dus nou als archiefstuk van het hier bestempelen willen, dan kun je even naar een website nemen nog even. Stuk van het jaar. Stuk van het jaar. Hier een vorige dag naar Stuk van het jaar. Matahari. Ja. En dan mooie Geert de Vries, ik wil niet vullen. Oké, tegen dank. Keep je toch wel eens wat op Marktplaats trouwens? Ja, enkele keer. Wat is het laatste? Goh, dat vrees me wat. Ik denk een boek. Een boek. Wist je wel eens besodemieteren? Nee, dat niet. Nee? Waar is je wel eens besodemieteren op Marktplaats? Nee, ik heb een paar tegels verkocht. Ik ben in 10 minuten voort. Ik wil er al. En de Jens is wel goed veilig binnenkam? Ja. Oké, want dan zal ik het maar mijn volgende gast door hebben. Want ja, zo'n miljoen euro voor dat bedrag binnen wij Nederlanders dit hier weer oplichten op internet. Onder andere mijn Marktplaats, maar ik hoor webshops. Wellicht is dus ja, wel wat minder vaak bedonderd, blijkt de Joet uit de cijfers van de politie. Maar het komt toch nog eigenlijk wel wat te volle voor. En Jeroen Achterveld, hij is advocaat van de Friese rechtshulp. Die weet er alles van. Ja, meneer Achterveld, hoe kun je nou, wij een beetje sloegslimme Friesen die denken, nou, maar kepie, hoe kun je u beschermen? Dat we iemand beschermen kunnen, weet ik niet. Maar wat ik wel steeds ken, en dat ik denk dat dat eigenlijk een hele wichtige les is van bezint eer je begint. Hè. Gewoon eens nadenken voordat je klik. Het is allemaal zo makkelijk, maar even nadenken van wat ben ik nou eigenlijk aan het doen? Is het reëel? Hè? Me zei ik wel eens van de dingen die... Een iPhone van €50. Precies, de dingen die te mooi zijn om weer te wijzen, die ben er dus meestal net weer. Nee. Dus dan denk ik van, nou, dan moet je heel goed weten wat je doet en even wat verder en net direct zitten van, hup, dat door. Ja, maar we zijn echt zuinig, hè? We willen dus voor goed cape. Ja, maar goedkoop is duurkoop, hè, zeggen ze dan. Dus dat zilveren gutpad in die 100 miljoen zitten, ben ik bang. Even, jouw helpen mensen komen dus bij jou, kunnen help krijgen, nevens mij het zien een gereduceerd tarief. Wat zijn nou vooral de zaken die je het zien komen? Nou, het is toch wel vaak de auto, hè? Dat is Marktplaats en auto's, dat is toch wel redelijk berucht, denk ik. Dus dat zorg je vaak. En er zijn ook vaak de situaties, en dat valt wel een beetje onder wat ik zei, van... He, dat mensen op internet een bepaald type auto joggen, een model, ik ben net zo van auto's, maar dat is dan echt de auto die men wil. En nou ja, dan is dat zo'n boetenkans blijkbaar voor de mensen, dat ze dan erop afsprinten soms letterlijk. En wat er wel gebeurt is de afspraak en ter plekke de zaken afwikkel je en hup weer om. Ja, €2.000 voor die, ik de kaai en dan problemen. En dan ben je thuis en dan gaat het misschien een weekje goed of gaat het een mannen goed, maar dan is er toch van alles aan de hand. Ik wil eerst even zien naar een filmpje dat we maken hebben waar is het weer? Volgens mij op de Harkema, want daar wie een rommelmerk. En daar is het dan ook een garagesale. En we hebben even vragen onder mensen die het wien van hoe ondervind je dat nou had je wat keepje van Marktplaats, maar misschien ook gewoon van particulieren. Ja, maar dat zou goed zijn wat je geeft, hè? Je steent voor het gebreken, zeggen ze dan, hè? Een radio voor de dochter hadden we een keer gekocht en werd gezegd dat hij deed. En toen kwamen we thuis en hij deed het dus niet. En toen? En toen hebben we het in de kliko gedaan. Wat ik hier laatst na heb ik een marktje was hier een, hoe heet het ding? Zo'n DVD of nee, HD ontvangen. Prima, zei je man, prima. Dan kan het dus steken. Wat op mijn rommelmarkt of zo'n keer heb je, ja, dat is het risico, denk ik. Dan weer mijn fiets. Toen bleek dat het net goed weer. Dus, maar ja, dat risico, je zoekt het, je kunt proberen en je zoekt het al. Ja. En heb je er wat ontdien? Ben je toen weer omgegaan? Wat heb je Nee, maar toen moest ik zo heen rijden, toen ging ik maar thuis dus. En, ja. Het elektrisch wordt of zo, nee, dat keep ik meestal niet. Dat keep ik dan wel in de My Garage winkels, zeg maar.
Maar het is een mooi verkeer. Maar ik wat verkeer heb, dan werd het Of het zeker. goed is. Het Het is controleerd dus. Maar ik werd thuis controleerd. Je stekken wordt het zijn in de bak hoor. Ja, ze zoen je het helemaal, hè? Zulke felle bazen. Maar dat is dus net altijd zo. Jeroen kreeg al het voorbeeld van dat je dan een probleem hebben naar de tijd. Nou, jou is een tip. Had je dat nou hebben, je keep je wat, of een rommelmerk of marktplaats en het in het goed. Wat kun je dan wel? Nou, in ieder geval degene van wie je het verkocht hadden, maar je die gewoon aanschreeuwen en dat in ieder geval melden. En nou ja, even zien wat dan de reactie is. Hè. Dat leidt voor de hand. Maar we beginnen vanuit dat het een minder reactie is. Van ja, bekijk het even, dat ding wie goed, hij heeft hem zelf stikken maken. Ja, maar het begint eigenlijk wat eerder. Hè. Het begint, die mevrouw die zei echt van ja, als die radio het net docht, dan gooi ik hem in de kliko en dan is het weer oplost. Nou, het is net oplost, maar dan is het probleem wel uit de wereld. En dan denk ik van ja, maar is het nou zo ingewikkeld als je een radiokeepje om te plekken even te zien van nou, ik ga even een stopcontact nodig, ik stop die stekker erin en dan weet je of dat ding het docht. Ja, maar het is druk op zo'n rommelmerk. Maar het had er wel mee te krijgen van je maaien echt net, ja, je maaien van alles, maar in juridische zin kan je een probleem hebben op het moment dat je iets keepje zonder even iets verder te zien dan je noos lang is. Want die verkeer kan wel zeggen, nee, maar het is gewoon een hartstikke mooie antieke radio. Maar het kan nooit zijn dat dat dingen docht. Ik dacht dat diegene hem had. Ja. Nee, maar dat soort discussies krijg je in de praktijk soms wel. Dus je moet eigenlijk een soort verbondje krijgen. Dus op een rommelmerk zelfs bij van hij doet het is no sign. Nou, in het algemeen, en daar ga ik het net zozeer over de rommelmarkt, want dat ben natuurlijk ook net de zaken die uiteindelijk bij haar jochten komen. Maar in het algemeen is het wel heel verstandig om te zorgen dat er iets op papier staat. En zeker bij bijvoorbeeld die auto krijgt hoe hier van als je dan op die manier de afstiedik oer heen willen, neem dan in ieder geval iemand mee die er verstand van had. Probeer toch te regelen dat er iets van een keuring komt, hè, dat er iemand naar zocht. Ben wij genoeg beschermd op dit staat dat je echt zorgt naar die webshops die dan opspringen en dan in één keer de het binnen? Nou, er is sinds kwart, er is al langer regeljouwing met name voor die websites, hè, die webwinkels. En sinds heel juni is er wat extra bescherming in komen. En dat is, die regeling nemen ze kopen op afstand. Dus dat is telefoon of via internet. Dan kun je eigenlijk zonder enige opgave van reden krijgen van een cape En dat is binnen 14 dagen. Dus op het moment dat je iets meeneemt of je krijgt het stadstuurt en het klopt gewoon net. Nou, dan ga je in ieder geval 14 dagen de tijd om er vanuit te gaan. Dus dat is op zich een mooie regeling. Die hield ik Europees. En die websites, en dat is echt wel een goede test, van die matten volgens diezelfde regels informatie verstrekken van waar zitten ze, waar zit er achter, wat ben de prijzen en dan net dat je letter, de BTW die komt er nog bij en kosten voor versturen. Duidelijke informatie. Kunnen we dit ergens waarom lezen? Wat voor site? Er is tegenwoordig een site en daar kent inderdaad, daar is informatie te vinden van wat onbetrouwbare sites binnen. Dat is fraudehelpdesk.nl. Er zit een hele grote informatie over zeg maar, de wat discutabele dingen in de wereld van internet. Maar daar kan je ook voor dit onderwerp prima goede informatie vinden. Mooi. Nou, tegen dank. Had je dat nou denken thuis van ja, ik ben bezoden mitres, had je dat op het Fries zeggen, kun dan even naar die website daar. Ja, en dan nou naar uw regen over de beste ambulance, want de beste ambulance van Zuid-Friesland, die volgen wij. Hij riet in 4 gemeentes, Opsloon, Smellingeloon en Achterkaspelen en Stellingwerven zelfs ook. En dus uit alle hoeken waar komt er meldings. En nou sneun is het beste daar en voor u wie dat reden om deze week mee te rijden op de beste ambulance. Nou, gaan we even kijken. Ja, kom mee. Dan is je dat even in het zonnetje. Ik heb ze vannacht binnen gehad. Ja. In een apart natte ruimte noemen ze dat, maar dit is voor mij een soort logeerkamer. Het kind dat er een poes omrint, een wilde poes. En die krijgt elke keer jongen en daar gaan ze al 2 keer vangkooi in zet en probeert die kat te vangen, maar die kat is te slim. En die krijgt iedere keer jongen, dus dat is heel vervelend. Zo die mensen kunnen omkomen in de wilde katten om hen heen. Dus vandaar dat ze de kittens wel kringen gaan, dan halen we die op. En dan worden ze socialiseerd in het asiel. En dan kan het asiel ze verder verhandelen. We hebben het al eerder gehad met de wilde katten. Ja. En die hebben ze toen weer losgelaten hier, omdat die niet te houden was. Nee. Maar ja. Ze komen hier allemaal aanlopen. Ja. Of gedumpt, hè Jan? Gedumpt. Er zitten heel veel wilde katten hier achter in Vochteloofheen. Heel veel. Hier in ambulance Zuidoost-Friesland met Sarah. Zijn jullie nog op zoek naar vrijwilligers? Ja, natuurlijk. Want ik begeleid zeg maar een mevrouw. Ja.
die moet nog een beetje weer in het arbeidsproces komen. En die zal wel zeg maar een paar uurtjes in de week aan de ochtenden met jullie mee kunnen draaien. Het is niet echt meedraaien, want je bent samen met je collega. Op het moment dat je dienst hebt, ben je de dierenambulance. Dus het is heel verantwoordelijk werk. Ze nemen het vrijwilligerswerk, maar ik zie jouw onbetaalde werk. Dat jouwt een oorgevoel aan wat je doet. Wat kom je nou het meest zien? Een hele grote dierenkat. Jammer genoeg. Maar dat is weer leuk om mensen hun dieren alsnog ook een beetje dier terug te krijgen. Daar ben ze vaak heel blij mee. Ik als tien zie je dan bij de dierenkat boelen en dit en dat. En toch weer ze blij dat ze weer bij de kat lopen. Ja, hebben we nou leuke filmpjes van jou en je hoen, je kat of je cavia en oorbist? Stuur het dan eventjes naar bient@omroepfriesland.nl en dan krijgt de leukste insturing een verwenpakket. Ja, op klompen troch de dessen. Dat is de titel van het nieuwste boek van Hilke Speerstra. In 18 verhalen omschreeuwt hij in dit boek het leven van Frieske Indiëgongers. Ja, je vertelde, kreeg al een prachtige verhaal optekenen daar. Om even in de sfeer te komen, zullen we even luisteren naar een fragment uit dat boek? Ja, weer. Marinier Teunis de Boer is deerwurg en verantwoordelijk. De zeurderige pine van de Scotwoen, Westeros in linkerarm, pleeg je hem. Hij weet het al. Het komt op een kop verkeerd. Marinier derde klasse Teun de Boer wordt terug de vijand achterna zitten. Ze vangen hem. De boer, marine nummer 4839, rekt vermist. Het wordt van zo'n letters dat de thuisfront net volle hoop uithelden kan. Na een dag is fjouwer verhoor het vermist, waarna is in gesneuveld. Ja, prachtige beelden direct bij Speerstra. Ja. Maar dit hey, echt optekenen, dit verhaal. Dit ben echt een verhaal, Nolly. Ja, het ben een weerbare verhaal. Teun de Boer werd Indië vermist. Een verschrikkelijke ramp weer dat maar een ramppatrouille. Dat hier zijn het hoeft, maar een jongen wat oermoedige luitenant en die giet mij stikken 10, 12 jongens op stap en de held komt net, die sneuvelt de orenheld werd gevangen om. En er weer een jongen uit Hempels bij Teun de Boer. Een fascinerend verhaal. Ja. Ik heb het optekend uit de moeder van zijn widow die het jammer genoeg ik alweer verstoren is in die tijd, want zij giet dat op die leeftijd. En broeren en mensen in het dorp. En ze reconstrueren dat verhaal. Ja. En ik een soldaat nog een oude marinier in Den Helder heb ik dat interview. Bijzonder verhaal. Ik wil even een verhaal wat ik dicht bij jou zit. Dat is de proloog en ik vond nou een epiloog. Dat gaat om Willem Twienstra van Tjerkwert. Het gaat onder oren over Willem. Ja, vertel eens, waar wie Willem? Nou, goed, het begint in het dorp waar ik ben. Ik ben een jongen van 12 hier. Zo'n 40 en dan gaan al die jongens naar Indië. En een van die jongens, die ken ik bijzonder goed aan, dat is Willem Twienstra. Willem, dat weer een beetje mijn jeugd helpt, want die reed op een grote melkauto en ik mocht wel eens meerijden. En die jongen kon alles, het weer een stabiele, heldere vent. En hij was dan net wanneer het goed voor de mariniers. Jouw held eigenlijk wel? Ja, een beetje mijn held. En hier ik nog verkering met het mooiste van me, zoals van Tjerkwit. Maar Anne van Sietseteerske. Nou, dat moest er wel wezen. En hij ging ik maar voort. En ze kwam alle weer om, maar Willem net. En wij wie Willem. Die blikken hij ziet in Australië. Hij dwars net naar thuis te komen. Wat wie er gebeurd dan? Ja, er weer wat verschrikkelijks gebeurd, maar wat er zo er nooit op praten. Eigenlijk haast nooit. Maar hij kwam in 1958 was berooid waarom uit Australië. Hij kwam bij zijn HMM in op een plaats. Hij dwaalde net verder uit de Homaaien. Hij dwaalde er net uit. Hij dwaalde net onder het mensdom te bejaan. Toen is er naar Warkum verhuisd met de Oraleur. En daar die er alle dagen een stapje meer.
Maar als er dan bij zijn doel weer bijgelijks rennen naar de minister Tjerke, Jalwij, de Vermaaien, Jalwij, Warkum, dan dwarde het er net in. En dan is het verhaal dat hij dan beziekt naar de Romskerk en dat is wat dichterbij. En dan stiet er voor die grote kathedraal en dan slacht het een webbangen met het. En wils het in Tjerkwiet de faam Anne van Sisateerske op hem wachten, maar ja, het wacht in. Wat is dat maar een jongen die net tussendoor te komen. Dus die trouwt en die leeft net lang en gelukkig, want haar man komt te versterken, anders ik wel alleen. En dan elke dag een stapje verder is in Warp een jongen op ziek, nou is in één punt en dan slag het dat net. En dan komt Anne waarom. Want blijkbaar heeft Anne toch nooit dat gevoel. Die ziek het hem weer op. Ja, die ziek het en die helpt hem weer uit het isolement. En dan komt er een beetje leven in het spul. En dan doorblikken dat eens en al die andere fenomenen die ben blijkbaar onderschikt aan de leefde. Want dan doe je toch een paar stappen meer. En dan had hij toch nog een redelijke tijd meemaken. Is net wat nee, maar het verhaal wat ik zal lezen heb is dat hij waarschijnlijk bandierrieden heeft. Ja, hij vertelt. Dat hij daar terug helemaal trots. Ja, een van zijn bronnen had er eens in een onbewaakt ogenblik hier een letter verteld. In Schuster, dat ze tegeer in de auto zitten en dat er geen lucht om hadden heen weer. Dan had er zei, ja, wat voor stoot van. Ze zit nu achterna en ik zit in een Lietse lege truck en ik vlieg terug een kampong heen. En ik kwam om mijn hoeken en er bad al je been. En daar hoort het verhaal op. Ja, dus een man met een cross uiteindelijk. Hè? Dat is wel wat je leest in dit verhaal, man met een crossen. Ja. Al je net, dat ben een prachtige mensen, karaktermensen, Likas hij trouwens, ik weer Willem Twinstra. Maar een karakter dat heeft zijn kwetsbare kant hier. En dat soort volk. Ja, al je mooie verhalen, want dan ben ik man tapper en strijdvaardige man die zei ik ben een grutskop. Ja. Je hebt dit boek schreven, 15e Frieske boek. Ja. Ja, ik weet niet. Ja, hoe zeg je nou zelf? Is dit misschien het laatste masterwerk van jou? Oh, masterwerk. Ja. Ik kom wel eens een keer in Frankfurt op een boegmeester. Dat zo elke scroller een keer doen moeten. Want dan weet je dat je net al te vol meer te voeren hebt. Want die miljoenen boeken die er binnen. Maar dus ik wil even concreet naar de vraag. Hoe lang schreeuw je jou nog trouw? Oh, net zo lang meer. Ik heb de meeste boeken. Het is dat je een jongen toch Teun de Vries, die hier zijn laatste roman op zijn trein en jongen, dus doe ik nog wel even trouw. Ja, maar hier staat Teun de Jong, Teun de Vries wil ik net. Maar is dit het laatste boek wat je schreeuwde? Het zit er wel in. Ja? Ja, ik geloof dat ik een beetje meer begin oer te hangen naar theater. Ze maken hier een theaterstuk over dit onderwerp en daar werk ik heel wat mee geer. Maar Bouke Aldenhoven, Jastie en Frederik en Joop Wittemans. En daar heb ik een verschrikkelijk hoop stiep aan gehad. Dat zijn dramaturgen die over de compositie van het verhaal hele leuke dingen, leuke ideeën. En daar heb ik. Dus daar heb je nog van leren. Hoe nog dramatischer. Ja, dramaturg. Maar nou is dit boek eruit en dat is vooral die man die het al oud binnen en er net lang mee binnen. Maar wat voor document laat je dan even zo? Een verhaal dat vertelt dat de eerste sneuvelen in een oorlog de weerhit is. En dat een oorlog per definitie een propagandaoorlog is. Dat de jongens die er om mij doen, worden altijd op een of andere manier besodemieteren. En dat speelt er wel een beetje terug in. Dit is wel wat een onklacht zijn het regeer van doe. Ja. Ze zijn erheen gegaan en dit wie haar net on zijn. Nee, het is een huttere realiteit als dat wij wisten, dat de mensen hier wisten. Ja. Oké, lees het boek vooral, want het is een prachtig boek. Het maakt nog. Wanneer komt het? De 30 oktober? Ja, je zit er nog correctie in. Dit is al een correctie. Maar het is 30 oktober. In Jervin werd het te wetterlitten en dat we al mijn lezers uitnodigen. Dat is ook het mooiste. Dan is het mijn laatste boek. Dan moet al hier komen, want ik heb wat met mijn lezers. Ja, morgen praten we hier met jongeres Davy, want zij is te zien in een documentaire over de eerste deelnemers van Idols. Dit is van nou al hier tegen dank heren hier rond tafel en voor jou nog een hele mooie joen verder.